Vandaag gaan we iets heel leuks maken. Donuts uit de airfryer. Dat klopt, je hebt geen frituurpan nodig om heerlijke luchtige donuts te maken. Dus pak je airfryer, want we gaan aan de slag. Verwarm de melk lichtjes, voeg hier aan toe de gist en 1 theelepeltje suiker. Laat dit ongeveer 5 minuten staan totdat het begint te schuimen. Meng in een grote kom de bloem, suiker, zout en de vanillesuiker. Dit mengen we even met de hand voordat we de keukenmachine gaan gebruiken. Voeg vervolgens het gist toe en meng alles goed door elkaar. Nu voegen we de gesmolten boter toe en mengen we weer alles even goed door elkaar. Schep met de hand alles even om, zodat alles goed gemengd wordt door de machine. Voeg vervolgens het ei toe. Dit doen we in kleine beetjes, zodat het beter verdeeld wordt door het deeg. Meng dit voor ongeveer 8 minuten totdat je een mooi deeg hebt. Tussendoor stoppen we de machine even en schep even alles goed om en schrapen goed langs de randen, zodat alles goed gemengd wordt. Als je na een minuut of 8 nog steeds ziet dat je deeg erg plakkerig is, kun je nog een heel klein beetje bloem toevoegen. Je zult zien dat het deeg gelijk stopt met plakken en het veel makkelijker uit de kom te verwijderen is. Haal het deeg uit de kom en plaats dit in een ingevette schaal waar je zonnebloemolie gebruikt en laat dit rijzen op een warme plek voor ongeveer 2 uurtjes. Je kan het afdekken met folie, maar een vochtige theedoek werkt toch net iets beter. Na 2 uur rijzen douw je eerst het lucht uit de deeg. Vervolgens besprenkel je je werkblad met wat bloem. En leg je het deeg neer en vouw je het tot een rechthoek. Vervolgens gaan we het uitrollen tot ongeveer 1 centimeter dik. Strooi nog een klein beetje bloem over het deeg als het te erg aan je deegrollen blijft plakken. Vervolgens gaan we het deeg uitsteken. Dompel de uitsteekvorm eerst in de bloem voordat je gaat uitsteken. Hierdoor plakt de deeg veel minder erg aan je uitsteekvorm. Gebruik een grotere uitsteekvorm voor het rondje en een kleinere uitsteekvorm voor het gat in de donut. Heb je geen uitsteekvorm, kan je ook een glas of iets anders ronds gebruiken. Na het uitsteken van de donuts heb je natuurlijk wat restdeeg over. Dit opnieuw uitrollen gaat echt heel lastig. Rol het deeg op en bewaar het even 20 minuten in wat folie en je zult zien dat het veel makkelijker gaat. Na het uitsteken bestrijk je de donuts met wat gesmolten boter. En vervolgens laat je ze nog een keer 3 kwartier rijzen. Nadat de donuts nog een keer 3 kwartier gerezen hebben, gaan we ze nu afbakken in de airfryer.
Sprenkel wat zonnebloemolie in de airfryer en wrijf het goed uit. En plaats 1 of 2. Als je een grote airfryer hebt, kan je er misschien 3 in kwijt. En bak ze af op 180 graden voor 5 minuten. Ze komen mooi goudbruin uit de airfryer. Heb je geen airfryer, kan je ze natuurlijk ook afbakken in zonnebloemolie. De zonnebloemolie moet 180 graden zijn. En het afbakken gaat best snel. Iedere kant duurt ongeveer 1,5 minuut. Als je alle donuts hebt afgebakken, dan kun je ze gaan versieren. Wij gaan in deze video hier niet heel veel aandacht aan besteden. Wij laten alleen even zien wat we gemaakt hebben. Je kunt natuurlijk doen wat je zelf wil. Zelf vond ik toch wel de Oreo donut het lekkerst. We hadden witte chocolade gesmolten, blauwe kleurstof toegevoegd en daarna gecruste Oreo's eroverheen gesprenkeld. Deze waren echt super lekker. Dat was het voor onze airfryer donuts. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet om deze video te liken en als je het recept leuk vond, abonneer je dan op ons kanaal. Tot de volgende keer.